Ja, het is even nog eens zoals. We hebben het 2 stemmingen voor de gemeenterijen en voor het referendum over de Sanium de Sleepwet. Nou, mijn inschatting is dat wij zo tussen 11 en 11, 12 klaar binnen met tellen. Ja, in de regel ben ik een van de eersten. Ik ga de stemwijzer dus ik gebruikt. En terug kom ik dus bij een bepaalde partij uit. Oh, je moet even je holtje er wel bij houden. Was hij straks of een jonge probleem met tel? Ja, er komt de hele dag 6 hier en dan krijg je elke keer komen er mensen. Dus ja, leuk. Nou, een fijne dag nog. Ja, oké, dank je. Hoi. Hoi.